Minder vlees en meer plantaardige producten eten, dat is de toekomst. En die toekomst is in Sas van Gent. Dit is een unieke mogelijkheid voor iedereen om hier een unieke fabriek neer te zetten die eigenlijk de enige is in zijn soort in de wereld. En verder in het nieuws vandaag. Een verdachte moordt Biggekerke langer vast. En Raccoon maakt een speciaal tijdschrift. Goedenavond. Het wordt de eerste fabriek ter wereld in zijn soort. De fabriek in Sas van Gent die eiwitten maakt uit suikers en schimmels. De plantaardige eiwitten kunnen dan vervolgens gebruikt worden als vervanging voor vlees, kip of vis. En vandaag ging in Sas van Gent de eerste schep de grond in. Met het symbolisch planten van een boom werd vandaag het startsein gegeven voor de bouw van de nieuwe fabriek van Enough BV in Sas van Gent. Het wordt de eerste fabriek in Nederland die eiwitten maakt uit glucose en schimmels. Ik ben ontzettend trots. Dit is een unieke mogelijkheid voor iedereen om hier een unieke fabriek neer te zetten die eigenlijk de enige is in zijn soort in de wereld. Eiwittransitie klinkt als iets vaags, maar is eigenlijk heel simpel. Om het milieu te ontlasten wil de overheid dat we meer producten gaan eten die gemaakt zijn van plantaardige eiwitten en minder van dierlijke eiwitten. Ons bedrijf is 8 jaar geleden begonnen met het ontwikkelen van technologie voor het produceren van plantaardige eiwitten. En destijds zagen we al dat er een grote behoefte zou komen in de loop van de jaren voor meer plantaardige eiwitten. Met de grondstof die uit de fabriek komt kunnen bijvoorbeeld vegetarische hamburgers of vegetarische vissticks gemaakt worden. Als de fabriek op volledige capaciteit draait, dan betekent het dat er 1 miljoen minder koeien nodig zijn. De fabriek die nu gebouwd wordt gaat voor ongeveer 50 personen banen opleveren. Enough BV is een Schots bedrijf. Dus is het opvallend dat ze zich gaan vestigen in Sas van Gent. Zeeland stelt ons in staat, eigenlijk met alle hulp die we hebben gekregen vanuit het provinciebestuur, om hier ons te vestigen. En Sas van Gent als laatste heeft te maken met Cargill. Wij zijn klant van Cargill en wij kunnen de stroop bij Cargill kunnen wij kopen en hier ons product mee produceren. Het is altijd mooi als bedrijven van elders zich in Zeeland willen vestigen. De investering is groot, dus in eerste instantie gaat het bedrijf natuurlijk gewoon bouwen. Nou, dat zal heel veel betekenen voor regionale aannemers. Maar daarna biedt het ook gewoon werkgelegenheid in een marktsegment die er nog niet is. En heel veel Zeeuwse bedrijven, van de primaire producenten als akkerbouwers tot ook verwerkende bedrijven, die kunnen toeleverancier worden. Dus al met al is dit een hele mooie toevoeging aan de Zeeuwse economie. De fabriek in Sas van Gent moet eind 2022 klaar zijn en kost ongeveer 42 miljoen euro. De 36-jarige man die verdacht wordt van de moord op een 67-jarige man uit Biggekerke moet 2 weken langer vastblijven. Dat heeft de rechtercommissaris vandaag besloten. De moord vond maandagochtend plaats bij theetuin Het Hofje aan de Noordweg even buiten Biggekerke. De verdachte en het slachtoffer zijn bekenden van elkaar. Aanleiding voor het incident ligt dan vermoedelijk ook in de relationele sfeer. De Zeeuwse burgemeesters verwachten van het kabinet nog meer duidelijkheid over de handhaving van de coronabewijzen na 25 september. Onder meer in restaurants en in de bioscoop kun je vanaf dan alleen nog maar terecht met een QR-code. De burgemeesters willen hierin samen optrekken met de ondernemers. Maar de horecasector heeft al aangegeven niet te willen handhaven. Een volle zaal, iedereen door elkaar, biertje drinken met z'n allen. Bij poppodium De Spot in Middelburg kijken ze er weer enorm naar uit. Vanaf volgend weekend mag er weer gedanst worden. Weliswaar met beperkingen in bezoekersaantallen, eerdere sluitingstijd en dat coronabewijs. Maar dat mag de pret niet drukken. Iedereen wil wel weer open. Je wil open voor je publiek, voor de artiesten die weer staan te popelen om een podium op te kunnen. Weer te kunnen optreden samen. Dus ja, en daar is waar we het uiteindelijk allemaal voor doen. Muziek delen. En niet op een stoel statisch, in duo's, maar echt alles door elkaar heen. Artiesten die weer knallen op het poppodium en ja, gewoon doen waar we voor zijn en waar we goed in zijn. Zeeland is koploper in de toegankelijkheid van snel internet, blijkt uit onderzoek van online vergelijker Pricewise. In Zeeland kan 95% van de huishoudens gebruik maken van een verbindingssnelheid van 1 gigabyte. In de provincie Groningen is dat maar 18%. Het kabinet wil in de toekomst voor zoveel mogelijk huishoudens snel internet aan kunnen bieden. De aanleg van glasvezelnetwerken helpt daarbij.
In een maand tijd is het Naomi en Jolanda uit Terneuzen gelukt om 21 troostdekens te verzamelen voor terminale patiënten van ziekenhuis Zorgzaam. Ze kregen hulp van andere Zeeuwse hakers, waarvoor ze heel dankbaar zijn. Er zijn meer dan 200 mensen die zich binnen die maand hebben aangemeld. Ontzettend dankjewel en we hopen dat jullie met massaal zo blijven helpen. Vanmiddag namen ze de eerste lading mee naar het ziekenhuis. Ik denk dat de patiënt er zeker troost uithaalt, omdat er zo toch een hart onder de riem wordt gestoken. Iemand die aan ze denkt terwijl ze niet zichtbaar zijn, maar door een deken wel dat gebaar krijgen dat er aan hen gedacht wordt. Het doel is om jaarlijks 35 dekens te haken, dus de dames kunnen nog wel wat extra handjes gebruiken. Liedjes schrijven, dat kunnen ze maar al te goed. Maar over liedjes schrijven, dat was toch even wennen. De bandleden van Raccoon zijn gasthoofdredacteur van muziekblad Sounds. Maar of we nou een carrière-switch moeten verwachten? De laatste puntjes worden op de i gezet en daar hoort ook het opnemen van een podcast bij. De mannen van Raccoon doken tijdelijk de journalistiek in. We mochten zelf bepalen wat er in het blad kwam, wat voor stukken, interviews mochten we doen. Daar hebben we dan vriendelijk voor bedankt. Maar er staat nu wel in wat wij graag in een blad willen hebben staan. Ja, ja, precies. Dat hebben we vanavond tijdens de podcast zo voor het eerst in hardcopy mogen zien. Ja, dat ziet er wel echt super fraai uit. Mooie foto's, mooie kleuren. Dus dat was heel tof. Het muziekblad Sounds bestaat al 10 jaar, maar ze hebben pas 2 gasthoofdredacteuren gehad. We doen het eigenlijk niet vaak. En ik hoorde wat die laatste Nederlandstalige nummertjes van Raccoon. Het is zo'n mooie plaat geworden, dus dit was gewoon het moment. En Raccoon is een band die het ook verdient. Ondanks dat de bandleden 0 ervaring hebben met het maken van een tijdschrift, verliep de samenwerking soepel. Ze zijn heel heerlijk en heel openhartig. Ze communiceren heel duidelijk. Ja, en dat is voor een hoofdredacteur en voor een eindredacteur natuurlijk ideaal. Ook als we dingen bijvoorbeeld gemaakt hadden, stuurden we het op, kregen meteen feedback. En dat is erg fijn om met dat soort jongens te werken. We hebben een middagje met Jean-Paul en Leo Blokhuis bij Bart in de tuin gezeten en ideeën op elkaar afgeschoten. En sommigen bleven plakken en anderen niet. En daarna over de mail nog wat dingen heen en weer. Maar we waren eigenlijk vrij snel uit wat het ging worden. De verdere communicatie verliep vooral via de mail. Het was een leerzame periode voor de muzikanten. Maar een carrière-switch zit er voorlopig niet in. Ik denk dat wij het best gewoon maar muziek kunnen maken. En interviews over moeten laten aan de mensen die dat echt goed kunnen. Maar wie weet in de toekomst, zeggen we het nooit natuurlijk. Je weet het nooit. Misschien begin jij wel een blad, Dennis, dat weet ik niet. Ja, of misschien niet. Misschien begin jij wel een blad. Ik niet. Nee. Nu zijn het nog losse papieren, maar komende woensdag wordt de cover onthuld in het Beest in Goes. En daarna zal het blad ook in de winkels te koop zijn. Het was rond de 21 graden vandaag en natuurlijk valt over smaak te twisten. Maar volgens mij kunnen we zeggen dat het een mooie dag was met vrij zonnig weer. Morgen ook geregeld zon, wel wat wolken, overwegend droog bij 19 tot 21 graden. En ook de dagen daarna vrij zonnig en vrij warm met een wind die naar het oosten draait. Geniet dus van het mooie weer. Nog eventjes. Voor nu nog een hele fijne avond.